Leeuwen. Oké, okay, ja. Oké, okay, ik sta hier met Niek van Leeuwen van Uber. En wat is Uber? Uber is een app. En dan... ja. Uber is een app. En daarmee bestel je binnen enkele minuten een luxe auto met privéchauffeur. Ja, dus dat heb ik al jaren. Een appje en dan druk ik op een knop en komt er een taxi voorrijden en dat soort dingen. Wat is nou anders dan Uber dan al die taxi-apps? Uber is geen taxi. Uber is een luxe auto. Het werkt als volgt. Je hebt een app. Op de app zie je de stad waar je bent. Amsterdam in dit geval. De beschikbare auto's. Je verzoekt een auto en binnen enkele minuten krijg je een nette chauffeur met een mooie auto. Ja, er staat ook bij, het duurt 7 minuten, het duurt 10 minuten, het duurt 15 minuten. En de betaling die heb je dan geregeld meteen. Ja, dus je stapt in, flesje water achterin. De meeste auto's hebben wifi, krantje, iets te lezen. En je wordt naar je plek gebracht door een nette chauffeur. Een lekkere stretch limo bestellen in Nederland. En wat is de prijs vergeleken met taxis? De prijs van een taxi plus fooi. Het is ietsjes duurder dan een taxi. Dus het is fooi duurder dan een taxi. En waar komt deze Uber vandaan? Nou, Uber is 2,5 jaar geleden opgezet in San Francisco. Met een bak met venture capital geld neem ik aan. Er is hoeveel? 50 miljoen is geïnvesteerd. 50 miljoen voor het orderen van een black. Dat is toch mooi. Dat is heerlijk non-Nederlands, ja? Ja, we zitten nu zeker. Hoeveel steden? 25 steden. Dus Amerika, Nieuw-Europa, Londen, Parijs, Sydney en Canada. En hoe gaat het? Hoeveel bestellingen per dag lopen er nu rond internationaal? Even naar achter blijven, we hebben een beetje licht, ja? Ik kan geen nummers geven. Geen nummers. We hebben 50 miljoen opgehaald, maar we kunnen nog geen nummers geven. Oké, okay. Kun je iets zeggen over Amsterdam dan? Zitten we al op 10 bestellingen per dag? Amsterdam gaat goed, heel goed. We zien vooral dat er heel veel mensen zich... 10, 100, 1000 bestellingen per dag? Nou, we hebben op een vrijdagavond zo'n 15 auto's op de weg. Op een vrijdagavond zo'n 15 auto's op de weg. 15 auto's op de weg. Maar het zijn toch geen auto's van jullie, neem ik aan? Het zijn toch gewoon algemene auto's? Wij werken samen inderdaad met chauffeurs die een eigen auto hebben. Dus wat wij doen is wij brengen eigenlijk vraag en aanbod samen. Dat denk ik ook. Oké, dan over de vraag. Als je mensen downloadt, hoeveel mensen in Nederland, als je nou 1000 download hebt, hoeveel mensen bestellen dan ook een auto? Het mooie is, het werkt enorm verslavend. Ik bedoel, je installeert je creditcard en je drukt op een knop en binnen 5 minuten heb je gewoon echt een nette auto voor je neus staan. En jij zet het hier op in Nederland, wat heb je daarvoor gedaan? Ik heb bij Heineken gewerkt. Heineken. Wat deed je daar? Marketeer. Okay. Gaat dit net zo populair worden als bier? Nou, het mooie, er is een mooie overeenkomst tussen Heineken en Uber. En dat is dat het allebei een premium product is waar mensen heel erg van houden. En wat we in Amerika zien is dat we heel veel Uber fans hebben. En we weten dat we in de wereld ook heel veel Heineken fans hebben. Goed, we hebben dus ook Uber. U kunt een stretch limo of een mooie zwarte auto met chauffeur kopen. Uber even downloaden. Creditkaart invullen met alles erop en eraan. Maar hij scant hem wel. Je hoeft hem niet in te typen. Dus ik ga het eens een keer proberen. Dankjewel.